Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Minister Dijkgraaf, welkom op Curaçao. U bent op kennismissie. Hoe gaat het tot nu toe? Het gaat heel erg goed. Ik vind het heel bijzonder om hier weer te zijn. Maar nu heb ik een heleboel vrienden meegenomen. We zijn hier met een kennismissie. Dat wil zeggen vertegenwoordigers van mbo-scholen, hogescholen, universiteiten, wetenschappelijke instituten. Om eigenlijk te kijken hoe we de samenwerking op onderwijs en onderzoek kunnen versterken. Nou, dat doen we al heel goed met de contacten tussen de ministers. Maar ja, het eigenlijke onderwijs en onderzoek wordt natuurlijk gedaan op onze kennisinstellingen. En daarom vind ik het zo mooi dat we nu heel veel gelegenheid hebben om eigenlijk ook extra banden te smeden tussen de kennisinstellingen op alle 4 de landen van het Koninkrijk. En hoe gaat dat in zijn werk? Deze mensen komen mee van mbo's, van andere scholen. Gaan die dan even apart zitten met de rector van de universiteit en praten, wat heb jij? Of is dat heel open? Nee, wat we hebben gedaan, we doen het eigenlijk thematisch. We werken heel hard. Hè. We zijn hier 4 dagen met een ochtend, een middag en een avondprogramma. We hebben steeds een thema centraal staan. Bijvoorbeeld de aansluiting op de arbeidsmarkt. Dat is een probleem eigenlijk in alle 4 de landen. Hoe krijgen we meer jongeren geïnteresseerd voor de vakken die we echt nodig hebben, zoals techniek. En dan praten we over die onderwerpen. En dat doen we aan tafels en we proberen eigenlijk steeds, ik noem het vaak de waaier van het onderwijs. Hè, dus mbo, hbo, wo, allemaal. Maar ook alle 4 de landen en ook heel nadrukkelijk de vertegenwoordigers van de eilanden aan tafel te hebben. En dan, als je met elkaar over een concreet onderwerp praat, wat zijn de uitdagingen en wat zijn de oplossingen die we misschien van elkaar kunnen leren, dan heb je denk ik echt dat inhoudelijke gesprek. En zo hebben we heel veel verschillende thema's. Flexibilisering van het onderwijs, studentenmobiliteit, hoe gaat het met de studenten die over en weer gaan. De samenwerking tussen de instellingen, dat stond vanochtend op de agenda. En zo hebben we eigenlijk op ieder moment van de dag hebben we wel een thema waar we met elkaar het gesprek over voeren. Maar het is heel inhoudelijk dus waar er over gesproken wordt. Het gaat echt om de inhoud, want uiteindelijk goede bedoelingen, daar koop je niet zoveel voor. Hoe ga je dat nou gewoon vormgeven? Hoe ga je samenwerken aan de lerarenopleidingen? Hoe ga je samenwerken in het onderzoek? Hoe zorg je ervoor dat het onderzoek ook echt op een evenredige manier gebeurt? Dat mensen ook hier op de eilanden zelf dat onderzoek kunnen doen. Hè? Met mensen op de eilanden, voor mensen op de eilanden. Ja, om dat soort gesprekken te voeren moet je echt, denk ik, de inhoud ingaan. Nou, dat hoort ook helemaal bij het onderwijs. Dat je natuurlijk wil verdiepen en dat je wil leren. Je ziet nu de laatste tijd steeds meer ontwikkelingen. Vroeger was het echt zo van iemand gaat van Curaçao, Aruba, Sint Maarten naar Nederland, blijft daar 4 jaar en komt dan terug of niet terug. Ja. Je ziet nu bij de Fontys Hogescholen dat er leerlingen vanuit Curaçao meedoen met opleiding die in Nederland wordt gegeven. Ja. Je hebt scholen die 1 jaar hier, 1 jaar in Nederland, dan weer terug. Is dat de toekomst? Ja, ik denk de toekomst is als we kijken over hoe we de uitwisseling van studenten, dat we eigenlijk een menu hebben met heel veel goede gerechten erop. Ja. Hè? En standaard was inderdaad van men komt. Hutspot was standaard. Hutspot, stampot. We gingen van dat je maar in Nederland ging studeren. Ja. En dan, dat is nog steeds een belangrijke mogelijkheid. Hè? Dus dat is gewoon heel mooi. Het is een extra optie die je hebt als je hier op de eilanden woont. En daar moeten we ook een aantal dingen doen om dat makkelijker te maken. We hebben nu geregeld dat je je BSN krijgt voordat je gaat. Er is veel beter opvang. We hebben nu in Nederland weer een basisbeurs. Dus dat helpt allemaal. Veel aandacht ook voor deze studenten. Maar we weten ook, soms heel moeilijk, vaak blijven ze dan in Nederland. Dus dan heb je een soort brain drain hier. Of het gaat slecht of het gaat te goed eigenlijk. Eigenlijk wel. En daarvoor denken we moeten andere dingen op het menu hebben. We hebben nu een Koningsrijksbeurs geïntroduceerd. Daarmee kunnen studenten tot aan een half jaar, van 2 tot 6 maanden, naar Nederland gaan. Hebben ze wel die internationale ervaring. Zonder dat je helemaal moet verkassen. Wat je al zei, hybride, online kan je dingen doen. Het is ook heel belangrijk dat studenten in Nederland misschien een stage hier lopen. En daarmee leer je meer van elkaar. Want we denken die internationale ervaring, of die ervaring binnen het Koninkrijk, is enorm toegevoegde waarde voor studenten. Je leert dat de wereld groter is. Je leert ander soort culturen, andere mensen kennen. Dus het is wel een groot geschenk. Mm-hmm. Maar nogmaals, we hadden het eigenlijk alleen maar in 1 afmeting. En nu
gaan we gewoon kijken, kunnen we daar wat meer flexibeler in zijn? En zeker als het zo is dat studenten niet echt helemaal een hele studie in Nederland gaan doen, ja, dan blijven ze ook wel voor het eiland behouden. Ja. We willen er ook heel nadrukkelijk het mbo in betrekken. Je ziet mbo-studenten die willen bijvoorbeeld dan een stage doen. Dat kan ook heel mooi. Ik ga gewoon een paar maanden bij een leerbedrijf in Nederland werken. Ja. Heb je ook die internationale ervaring. Maar je kan gewoon mooi hier je diploma halen. Allemaal, denk ik, wegen om het gewoon... Ja, dat menu met al die verschillende items erop, ja, dat is nu wel beschikbaar voor studenten hier op Curaçao en op de eilanden. En ik denk dat is echt een grote stap voorwaarts. Merkt u onder studenten dat er juist heel veel animo is om in het buitenland te gaan studeren? Of denken ze van ja, al die studieschuld, al die problemen die er komen, ik blijf liever gewoon in mijn eigen land. Ik vraag het ook u, omdat u natuurlijk jarenlang in het buitenland ook gewerkt heeft op universiteit. Merkt je verschil daarin? Nou, ik denk dat je studenten hebt met verschillende instellingen. Ja. Er zijn er zeker degenen die enorm de kansen zien. En die wil je ook faciliteren. Want het is gewoon zo bijzonder om verder je wereld groter te maken. En ik denk, we moeten ook niet denken in termen van brain drain of brain gain. Ik zeg altijd brain circulation. Het is mooi als je gewoon op pad gaat, je hebt een internationale ervaring, je komt weer terug. Is niet hetzelfde als je thuis blijven. Nee. Maar ik zie ook wel, er zijn studenten als het gaat om financiële zorgen. Hoe zit het met huisvesting? Dat je dan misschien zegt, goh, ik ga niet dat hoofdgerecht bestellen, maar ik doe een appetizer. En dat kan ook weer een stap zijn om op een gegeven moment nog wat meer te gaan doen. En er is dus ook een categorie studenten die, denk ik, enorm zou kunnen profiteren van de ervaring om naar Nederland of elders te gaan, maar die het nu niet aandurven, die de financiële zorg hebben, et cetera. En ik denk, ja, die moeten we helpen. Vandaar dat ik ook blij ben dat we nu die Koningsrijksbeurs hebben. Ja. Niet dat alle financiële zorgen zijn weggenomen, maar het helpt natuurlijk wel. Goed zo. Nou, bedankt voor uw komst voor de kennismissie in ieder geval. U blijft nog 1 dag hier zo. Morgen is er een persconferentie waarbij u de resultaten zult bepalen. Maar goed dat u hier geweest bent. En gaat het goed tussen de onderwijsinstituten vanuit Nederland en Curaçao en op Aruba? Het overleg, zeg maar? Ja, ik vind het gewoon heel mooi. Ik voel van, ik heb de afgelopen 2,5 jaar heel vaak mijn collega-ministers gezien, het Vierlanden-overleg. We hebben eigenlijk wel een soort boodschappenlijstje gemaakt van wat we allemaal zouden willen doen. Ik voel dat we voor een groot gedeelte dat kunnen afvinken. Maar ik voel dat we nu wel op de volgende fase zitten, waarvan het enthousiasme wat er is tussen de regeringen, tussen de ministers, nu gaan overdragen naar de onderwijsinstellingen. En ik heb wel geleerd als minister van Onderwijs dat het Koninkrijk en de aandacht voor de eilanden hier moet eigenlijk een vanzelfsprekendheid zijn. Dat moet niet iets zijn wat je alleen maar doet als je hier een keer op bezoek bent, maar eigenlijk gewoon in je standaard beleid. En ik hoop dat die gedachte, dat je eigenlijk altijd weer even denkt van, wacht even, ik ben ook ingezetene van een koninkrijk. Ik heb die prachtige eilanden hier waar we ook wat mee kunnen en moeten doen. Dat idee nu ook bij de onderwijs, bij de kennisinstellingen is meegenomen. En als dat gelukt is, dan ben ik heel erg tevreden.